De winkelmansjes zijn nu verdwenen. We hebben een stuk of 200 mansjes. En in de rin van het jaar ben die al voortrekken. Erop meestal ze mooi in hun huis. Ze broeken als wasmand of weet ik veel wat. Ja, wij zijn bleu binnen, wij willen het net. Maar we hebben ook alleen maar elke keer een te bestellen. Jo, jaren het goed. 200 kwarkers binnen in de oorranne 8 maanden poorten rekken. Klanten die de winkel in binnen bij de Jumbo in Burgum en zelfs geen kwarken of tas mee hebben, zullen het vooreerst dwaamatten met een winkelwijn. Nevens de assistent-manager van het bedrijf binnen de kwarkers oeral en nergens. Hey, er zijn mensen die komen hier op de badschip en die bezwaren je, en die maken maaltijd die bezwaren ze. En die zei ik van regelmatig zo ook wel mansjes van je besteden bij mensen thuis. Maar ja, breng ze weer waarom, want het is gewoon eigendom van huis. Maar van waarom breng liek het de laatste tijd geen sprake meer. En Grasman wil net eindeloos kwarkers bestellen blowen. We hebben op een gegeven moment zijn van dit de laatste keer ze bestellen. Omdat we ook alleen binnen. Elke keer kunnen we 300 mansjes bestellen en elke keer best wel voort. Ja, op een gegeven moment had ik erop, toen vond ik kostenpost. En wat vinden de klanten ervan dat ze geen kwarkers meer broeken kennen? Onhandig, want als de liedse bjatskippen moest dan moest ze toch gelijk een kar pakken of alles in de hand houden. Dus ik vind het net ideaal, maar ik snap ze op zich wel. Ik vind het wel lastig, ja. Maar ja, ik heb maar een paar boodschapjes dus, en ik ben alleen. Dus meestal heb ik maar een paar boodschapjes. Een kwarke is dus wel makkelijk als maar een paar bjatskip maast. Toch is de Jumbo net de enige winkel in Burgum die het last had van kwarkers die voortdraait zich. Kijk, je hebt van collega's die een keer bij de buren hebben jongen, dat de mansjes daar ook voor winnen. Dus wat dat betreft ben we net de enige die het probleem hebben. En als het op internet just, op Facebook en dat soort groepen, zit heel vaak in dat mensen vregen, of winkels vregen van, goh, breng alsjeblieft tussen mansjes weer om.